Ja. Wat in Arnhem zin. Ja, gaat erin. Gaat erin. Ja. Beter dan andersom. Morgen hebben. En dan moesten we dat niet hebben. Maar we hebben Ja, de mos niks hebben, dat is dus de kunst. ja, shoot. Ja, maar dat is mijn fout. Maar doe bent dus fan van Black Friday. Doe die commerciële slettenhertjes sluiten helemaal op hol. En... Nee, ik ben niet fan, maar als ik denk zien van er kunnen weer Black Friday deals, dan even kijken en dan denk ze, kopen daar. Mooi ding. Mooi ding. Mijn merk. Hoppakee, basket vol. Dus ik heb ze een tractortoestand. Ja, John Deere. John Deere. Ik wou nog niet Onze zeggen. plopkap hebben trouwens Ja, ook dezelfde een kleur. beetje dat het is logo gewoon, van het nieuwe John logo Deere, dat van is het John Deere. zelf. Oh, nee, hè? Zo'n logo Zelfs met bijvoorbeeld. geel Ja. en groen van John Chic, het Deere. logo van Ja, ons. als dat wel zien, Mooi denk naar gemaakt, hè? YouTube. Ja, mooi gemaakt dan. Maar ik zeg maar eigenlijk met een beetje negatieve kanttekening erbij. Dat zich alles in cups. Wat in Arnhem zin. Ja, gaat erin. Gaat erin. Ja. Beter dan andersom.